Iedere keer merk je toch weer dat je toch bijzondere dingen, dat je die toch tegen zult komen. Al is het maar een schoentje. Ik zag het vanmorgen, een klein schoentje. En we weten niet uit welke periode dat er is. Maar alleen zoiets al is eigenlijk heel bijzonder. Sinds vorige week is het terrein van voormalig kamp Westerbork het domein van archeologen. Op verschillende plekken wordt gegraven op zoek naar zaken uit de periode dat het kamp werd gebruikt. De verwachtingen zijn hoog gespannen. Het is bekend van andere opgravingen, bijvoorbeeld in Sachsenhausen, waar ze een vuilnisbelt hebben opgegraven. Dat er heel veel van dat materiaal, dat die kampbewoners daar hun naam inschreven of intekenen in krassingen, in graveringen. En we zijn benieuwd of dat hier ook het geval is. De woning van de vroegere kampcommandant Albert Conrad Gemmeker is het enige dat nog over is uit een periode waarin Westerbork doorgangskamp was van vooral Joden die door de Duitsers op transport werden gezet naar de vernietigingskampen. 102.000 in totaal die vooral per trein aankwamen en ook per trein weer weggingen. Vanuit de woning had Gemmeker zicht op het kamp. Hier was het balkon. Dus vanaf dit balkon keek Gemmeke regelmatig naar overvliegende Amerikaanse vliegtuigen. Maar had hij natuurlijk ook een perfect uitzicht en op het kamp en op zijn eigen kantoor. En eigenlijk alles wat er maar binnen en uit ging, had hij een perfect overzicht. En hij stond ook regelmatig dan op het balkon om te kijken? Hij stond regelmatig op het balkon om te kijken. Al die vluchtelingen, Joden, verzetstrijders, Sinti en Roma en later ook Molukse bewoners van kamp Schattenberg hadden allemaal persoonlijke spullen. Spullen die, als ze in onbruik waren geraakt of zoals in het geval van de Joden achtergelaten werden, op de vuilnisbelt terechtkwamen. Deze vuilnisbelt aan de rand van het kamp moet dus wel vondsten bevatten die de slachtoffers nog meer een gezicht geven. Hier is een beetje rechts, liep het pad langs. En dan zie je hier voor ons zie je die laagte, een beetje een hoefijzige vorm, achtige vorm. En hier kwamen de kampgevangenen met kruiwagens, tonnen, reden ze hier naartoe, dropten ze het vuil. En je ziet er ook de hekken die al geplaatst zijn en daar zullen de archeologen de komende week opgravingen gaan doen. Wat heeft u inmiddels al gevonden? Onder andere een babyschoentje en een muntje uit de Tweede Wereldoorlog. En voor de rest is het eigenlijk huishoudelijk afval. Dus inderdaad in de categorie jampot, melkfles en servies en pannen. Het onderzoek richt zich in eerste instantie op de tuin en het huis van de kampcommandant. Meter voor meter wordt gegraven en gezocht. Nou, dit spoor is voor mij nog een raadsel. Het is groot, het is ondiep, er zitten schopsteken in. Het ligt vlakbij het huis. Dus ik wil er eigenlijk verder mee. En dit was de woonkamer. En van de woonkamer zijn heel veel foto's gemaakt. Ook bijvoorbeeld iemand als Auster Vinten, die kwam ook regelmatig op bezoek. Die kwam voor de cabaretvoorstellingen. En er is een foto waar je ze dan allemaal hier in de kamer ziet zitten. Gezellig aan het kletsen met een drankje erbij. En dan gewoon ook uitzicht op het kamp, hè? Want dat had je hier vanaf hier had je dat heel duidelijk. En over het algemeen de meubels en het interieur was een beetje kleinburgerlijk Duits. Was niet echt modieus. Wat is er allemaal te zien beneden? Het is vooral een hele smalle ruimte. En er ligt hier heel veel puin, zeg maar, van de tijd dat het huis gebouwd werd. 1939 is dat. En verder zie ik wel een paar kleine gebruiksvoorwerpen liggen die ik ga verzamelen. Dat is dan gewoon gedumpt? Dat kan ik op dit moment nog niet zeggen. Maar wat ik hier onder andere zie, is een schroevendraaier, en die zal wel uit 1939 zijn. En hier ligt nog
is dit? Oh, dit is een stuk van een panty. Ja, hoe dat hier komt, dat zou ik dan niet weten. Maar, Is het interessant voor het herinneringscentrum om te weten wat voor sporen hier te vinden zijn? Nou, interessant in zoverre van, je moet natuurlijk weten wat er is. Want als we deze woning gaan aanpakken, je gaat het restaureren en je gaat keuzes maken over wat je ermee wilt doen, dan moet je in ieder geval zorgen, als het om relevante sporen gaat, dat die in ieder geval behouden zijn, blijven. En, maar dan moet je wel eerst weten dat ze er zijn en waar ze zijn. Nou, hier zit hij dus, achter het behang. Als je dan hier kijkt, dan zie je hier de Telegraaf 1941. Ja, dus dat hebben ze waarschijnlijk als een soort basismateriaal gebruikt. En dat zou betekenen dat het behang in ieder geval van na die periode is. Ja, ja, precies. Maar de kans is dan ook groot dat dit in de tijd van, zeg maar, kapitein Schol, hè, toen het nog een directeur van het vluchtelingenkamp, dat dit behang toen bevestigd is. Ja, dat lijkt me. En dit is ook dus het behang wat hier was toen Demmeke in de woning heeft gezeten. Nu bevinden we ons in het schuurtje. Dit is mogelijk, er waren twee schuurtjes. Eén die los van het huis stond en dit schuurtje. En dit is mogelijk een van de schuurtjes waar de tuinmannen konden komen. En je ziet allemaal afbeeldingen van waar ooit gereedschappen, tuingereedschappen hebben gehangen. En als we ons even omdraaien. Dat is pas sinds gisteren is dat blootgekomen. Dan zie je ook allerlei zagen, tangen en allerlei klein gereedschap. En volgens het lijkt erop dat die latjes later aan toegevoegd zijn. Maar dit zou dus te maken kunnen hebben nog met de kampperiode. De komende dagen wordt gegraven in de vuilnisbelt naast het kamp. En dat is niet zonder reden, want inmiddels hebben schatgravers de vuilnisbelt ook gevonden en zijn er zaken te koop aangeboden op internet. Op eBay is er een watjan aangeboden, zo'n Indische kookpan. En die was verroest en zat allemaal deuken zaten erin. Maar daar werd gelijk de associatie gelegd met Westerbork. Het werd aangeboden als iets uit kamp Westerbork. Terwijl degene die het gevonden had waarschijnlijk geen eens in de gaten had dat er ook nog een naoorlogse geschiedenis is geweest.